Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel dich even kort voor van links naar rechts. Ja, ik ben Norlijn Jong. Ik ben van het festcomité 6x11 jaar oude voetbalsong van de staat. Ik ben door John Hollanders. Ik ben ook prins geweest bij de oude voetbalsong in 1977. Ik ben inmiddels 47 jaar bij de Raad voor 11 en pas 36 jaar president van de oude voetbalsong. Ja, wens toen dan net weet wat allemaal met de oude voetbalsong wie dat gegangen had en zo, dat kan ik me niet voorstellen. Dus gun eens even naar de geschiedenis van de oude voetbalsong. Wie is het allemaal ontstangen? Ik kan hem een ganz makkelijk maken, Ranier. Geef ik dat boog? Hey? Nee, zo einfach is dat. De ganse historie. 85 bladzijden. En ik ga heen onder een fotoarchief van 500 foto's van de oude voetbalsong. Maar dan wil ik niet het aandoen, dat je het als lezen, want dan moet voor niks weg wat terugkomen. Ik zal je even kort de historie vertellen wie er ontstaan is bij de oude voetbalsong. Het was eind 1959 en dan vond het 2 maanden van de voetbalvereniging die daten. Het werd ziet dat de TSV ook eens een carnavalsavond kiet, want de harmonie destijds van Varen die houden aan de carnavalsavond. En dat was toen door Frans Smeets met de Herman Engedaal. Dat waren de 2 grondleggers van de oude voetbalsong. Ze hadden zich nog een paar maanden erbij gepakt om de avond te organiseren. En je wel hoor, 21 februari 1960 wordt het zoiets. De eerste avond van RKTSV. Die wordt gehouden in café De Postillon. Die bestaat tegenwoordig nog eens op de Schaatsborstraat Singelweg. Het was natuurlijk heel eenvoudig. De Raad voor 11 wordt gevormd door de speler van het eerste elftal. En in principe waren alleen maar familieleden van de vrijen van de spelers waren aanwezig. En het eerste prinsenpak, over destijds ook, Keep en Muts, die worden gesponsord door de ouderen van de Wiet van Café de Postillon van Herman Eusen. Dat was gebruikelijk. Nee, dat houdt dat gesponsord van Polen niet. Oké. De speler van het eerste elftal zouden gewoon in de groene kleren door. Dus dat was al nu maar provisorisch. Dat hebben we dus zo 2 jaar door. En in 1962 wordt de eerste officiële Raad voor 11 geïnstalleerd. Ja, en toen ging het eigenlijk richtig met het Tansemariesje in een Hofnar. Een Hofnarpak, houden we gaan niet, houden ze toen niet. Dus dat hadden ze moeten lenen van vaarkalisses, die houden dat wel. En zodoende is het eigenlijk richtig ontstaan in 1962, want toen wordt de eerste officiële Raad van 11 geïnstalleerd onder presidentschap van de Wil Veller. Bij de lid natuurlijk ook van RKCSV, hoor. Leo, had je ook je voetbalvrij? Ja, ik had er vroeger ook gevoetballen. Ik ben 10 jaar 50 jaar lid van de vereniging. Hetzelfde uur ben ik ook prins geweest. Ik ben aan de Raad van 11 geweest, 11 jaar. Ik ben 5 jaar in het bestuur geweest van RKTSV. Ik ben in het comité 75 jaar TSV geweest. Kunst u wat te wenselen? Ik ben origine van Calais geboren. Ik na 4 jaar ben ik overgestegen of verwoest naar te wenselen. En daar had ik in feite ja, het ziet gewoond ook, joh. Ja, dan kwam ze van alleen Duitse rijdt natuurlijk. Ja, ik woon het in de Streethagerweg en de jongste door, dus voetballen automatisch. En RKTSV, lieve mensen, zit aan de Zegemanstraat. Ja, het is wat dat Zeghemanstraat. Ja. Even terug naar de John Hollanders. 6 x 11 jaar oude voetbalsong. RKTSV, voor de duidelijkheid, voor de lui die het nog net goed begrepen had. Pak het hoogtepunten uit die 6 x 11 jaar. We gaan natuurlijk een hoop hoogtepunten metgemaakt, maar ook dieptepunten. Daar wil ik ook even bij stilstaan. Wie gezegd, 21 februari 1960 wordt de eerste avond. En onze jubileumavond is precies 66 jaar speler. Dus 21 februari 2025. Vrijdag 21 februari. Ja, en als we weer gaan op de geschichte in 1970, hadden we ons eerste jubileum, 1 x 11 jaar. Dat had ik natuurlijk net metgemaakt. Toen word ik pas 11 jaar, dus het nieuwste hoogtepunt was eigenlijk in 1980, want toen kwamen we de eerste maal door het zog van Kerkrowes over de staat.
En toen han vanochtend zog ontvangen in de Dr. Arjen Stroos bij het huis van de toenmalige president Pierre Schreuder met een gransgroezer spandocht, alleen weet het nog. Ja. Hij begint ter staat. Ja. Dus er zocht de druk dit jaar al voor de 43e maal over de staat. Nu wel Angelsum, want hij eindigt nu in de Saatsborgstraat. Maar toen wordt de route Angelsum, dus komen ze via de Steeweg bij het voormalig Esso-tankstation, stoken ze over en komen ze de Arjenstraat af. Er staat op. En de oude voetbalzang houden ervoor gezorgd dat dat de eerste keer gebeurt. Ja, eerste keer gebeurt, ja. Ja, die worden gesloten hoor. Ja. Toen al. Ja. Dat komt voor nog minder prettig gebeurtenissen. Dat wordt 1989. We worden met de Raad van vergaderen. Het wordt december 1989. En onze toenmalige president, Nico Mommers, de houding hersenbloeding gehad. De loog een spektaal. We worden vergaderen met kind voor het telefoontje. Jongens, ga sleet uit. Degene de telefoon opgepakt had, door Niek is overleden. 42 jaar waren pas. Onder de vergadering zaten meteen 4 man. Nu dat gebeurd is, kan ik weer geen vastelavond vieren. Verstoppen ermee. Ja. Onder die 4 man woog onder andere de vicepresident, stappen nog op. En verhouden dit jaar komt nog erbij. Verhouden gingen prins de aftroon. Want John Meuyen, dat wordt het jaar voor prins. Maar dat houden er vrij verlossen. En gezegd, geen lid van TSV, dus het trend on het af. Dus verzoten met de Raad van 11, met 4 man weniger, gingen vicepresident, gingen prins de aftroon. Tijdens de vergadering worden ze mij aan u aankijken. Ik zei, wat zullen we naar mij gaan kijken? Ja, doe zou het er geschikte persoon zien om dit jaar de zitzong te leiden en dan zien van de oude weer. Vandaar die 77 Zo is dat begonnen. Ja, ik snap het. En toen wordt gezegd, weet je wat, we zoeken nog 4 of 5 man bij de Raad van 11 erbij, dat we met een fatsoenlijk aantal lui op de buurt zitten. Zo gezegd, zo gedaan. Ik moet zeggen, we hadden toen zo'n carnaval gehad. En na die vastelavond zaten die 5 man, jongen, het wordt klasse. 4 blind erbij, voor vast. Zei ik, oké. Dat blind je toch toe. Dus van het 1 jaar zijn toen uiteindelijk 36 jaar geworden. Nee, maar kijk, begrijpelijk, ja, zeker. En we weten natuurlijk niet in hoeverre dat die in geweldig contact stonden. Maar ze zal toch in principe, ja, wat het mij zou overkomen, dan zou ik zeggen van, je moest dat toch proberen aan de kant te zetten. Hè? Wie erger nog is, want ja, zo zou een verein totaal op elkaar kunnen vallen. Hè? Nee, want toen zaten de meest over materieel blijven. Over 2 maanden kalt gingen meer. Over de overleden president is het ook. En verhouden natuurlijk contracten met artiesten. Ja, dan kunnen ze ongeroes. En als Nee. ze eenmaal over het lied zessen, ja, dan had ze kans erop dat het jaar daarna dat het dan fout gaat. Was. En de meeste vereinen boeken al een jaar of wat. Ja, dat moeten ze zonder meer. Dus zolang ze kiezen de artiesten die 4 keer willen gaan, die kiezen dan net dat. Ja. 1998 was een historisch jaar voor de oude voetbalsong. Want toen wordt namelijk voor de eerste maal een gehuwd lid prins van de oude voetbalsong. Bis dit ziet worden een ongeschreven wet dat de prins vrijgezel moet zien. Ja, en toen vongen we helaas geen vrijgezel. En toen is er Marcel Hanze, de oude hier, om als eerste gehuwde prins van de oude voetbalsong door het leven te gaan. Dat komt voor 2002 ook een historische avond. Dat was op 1 februari 2002. Dat was de dag voordat Willem-Alexander met Maxima in het huwelijk tronen. De halve avond. En het thema toen de gouden koets nog gemaakt voor de proclamatie. Maar wat blieft het? We stonden graad vuur 8 uur veilig om de bühne op te gaan. En eens een hele grote rookontwikkeling in de keuken van het Statenhuis. Namelijk de frietenpan, die hou vlam gevat. Oh jee. Dus ineens moeten 400 maanden naar boezen, brandweer, politie erbij, Saatsborgstraat wordt volledig afgezet. Jengfrieten. Tijdelijke stop. Het wordt gelukkig goed weer, dus die 400 maanden naar boezen, het wordt gezellig, liedje aan het zingen. En dan hoofdstond groef de brandweer, het zijn brandmeester, koet er naar binnen en zijn met een hoofdstond verspieging, zijn van de oven begonnen. En uiteindelijk is het toch nog allemaal op zijn pootjes te red komen. Het is geen roetoventje geworden. Nee, gelukkig niet. Nee. Heet geblakerd. Een heet geblakerde... Ja, Leo, het werd een heet geblakerde avond. Ja, de kind van natuurlijk,
de 2 coronajaren, de hand voor inderdaad ook gingen vastlopen gevierd. Daar had je er een last van. Had je er een last van gehad. Ja. En nu kom ik toch nog tot een, helaas, wat voor mij ook een dieptepunt is geweest van de oude voetbalsong. In die jaren dat ik president ben geweest, namelijk de periode van september 2021 bis februari 2023. Mm-hmm. Want op de hand voor op het ziet van 17 maanden van 3 leden helaas op trieste wijze afscheid moeten nemen. In verband met corona? Nee, Net. met overlijden. Namelijk de penningmeester, door Jos Gillissen. Ja. 54-jarige leeftijd, plotseling overleden. Ja. De hoofd de senator door Wim Betzels, 81 jaar, ook overleden. Dat was ziek door Wim dat wel. Mm-hmm. En last but not least, Ziggy Klein, op 61-jarige leeftijd, door Ziggy ook ziek. Door Ziggy, ja. En de stoof helaas 2 dagen voordat we de zitzing houden. Mm-hmm. En we gaan toen op die zitzing voor 1 minuut stilte gehouden. En ik moet zeggen, dat wordt echt indrukwekkend. Ik goed mijn eigen hart kloppen. Zo stil wordt het. Mm-hmm. Ja, en de hast op vrijdagavond. En door deze daarna wordt de crematie. Dus op vrijdagavond ben je dan als president lustig. Maakte een gezellige avond ervan. En dan moet ze dan op de deze voor 400 maanden een afgeladen vol crematorium. Want dan zie je wel heel geliefd. Niet alleen binnen TSV, maar ook boezen TSV. Ja, ik ken door Ziggy, ja. Moest er een speech houden. En ik moet echt zeggen, dat is toch wel, dat houdt toch vol erin. Mm-hmm. Ja, dat sloeg een bom. Ja, inderdaad. Ja. Trouwens ook van de Jos. Van de Jos Gillissen, uiteraard. En van Wim Betzels ook, dat is inderdaad. Ja. Maar met de zieke inderdaad 2 dagen vuuravond en dan gebeurt die zoiets. En dan, het rare is, ja, het leven is in de lagen aan de troon. Door zieke werd het 's morgens gecremeerd. Mm-hmm. Had ben ik toespraak en het 's avonds. Toen voor nog zwarte aanzog. In de vieren zat die houden een carnavalsavond. Ja. Ja, that's life, zagen ze wel. Dus, ja. Dus dat wordt even, dat is toch een van mijn dieptepunten in de periode dat ik president ben geweest. En dat voor in zo'n korte ziet 3 leden had moeten verliezen, helaas op hele trieste wijze. Toen zie je wel natuurlijk dat zo'n verein in 66 jaar veel metgemaakt had. En een solide basis is, waardoor de vrij nu nog op besteedt. En dat is wel chapeau te noemen. Ja, dat is zeker zo. Maar ja, we gaan alleen maar jubilerende. Hè? 77, 66, 99, 88. Natuurlijk liet ze zo'n jubileum niet ongemerkt voorbij gaan, maar dan, waar begint ze? Ja, dat is zo. Ik wil wel even zeggen, ik ben bij het comité 5x11 geweest. En nu kwam 6x11 en door John op een gegeven moment ook gevraagd aan mij, gelijk, du best 5x11 erbij geweest. Wel ze bij het 6x11 ook erbij zien. En bij deze bij het 7 maal ook al, dat weet ze dat. Dat weet ik dat, dus dat is geen probleem, dat weet ik ook, dat ik nog leef. Dus, daarom zag ik dat, maar Leo. Nee, maar goed, we zijn dik jongens zijn gestart met een leuke groep. En mensen van TSV erbij. En we hadden toen gezegd, wat willen we doen? Nou, we hadden dus toch snel tot de conclusie gekomen dat we een jouw avond neer willen zetten. Die ook nog lang in herinnering bleef. En we zijn toen wel uitgeweken naar het Flexiforum. Dat Flexiforum, dat gebied, je hebt niet mogelijkheden bood. En ook gezien de massa, het aantal mensen die erop afkomen. We hadden toen nog gezegd, we moeten hem jood aanpakken. We zetten hem joodvoet. En we pakken gauw artiesten erbij. Want je ziet tegenwoordig moet ze toch het bij je. Wel de mensen erop afkomen. En omdat het een jubileum-editie is, hand ook zijn ze bereid om een paar euro meer te betalen voor het programma wat ze kiest. Mm-hmm. Nou, we hadden dus op een gegeven moment gezegd, nou, dat kunt voor voet zetten. We hadden op een gegeven moment ook sponsoren voor benaderd. Boesten de normale sponsoren van Ter Winsel, die al jarenlang sponsoren, want dat moeten ze ook respecteren en in acht nemen. En omdat we dus dat jubileumcomité houden, het jubileumfeest houden, waren ook sponsors bereid om daar duitje in het zakje te doen. Waardoor we dus dat programma in feite aan kunnen opzetten. Even tussendoor, Leo. Ja. Je bent betrokken geweest bij 5 maal. De wedstrijd bij mij ging het allemaal losjes, hè? Ja, zeker. Daarom valt me die vraag. Hè? Je bent betrokken geweest bij het 5 maal 11. Je bent betrokken geweest bij het 6 maal 11. Ja. Zijn andere tijden, als ze muiten gehad met de sponsoren, of wordt dat bij RKTSV net? Nee, dat Jong Jansie ook, moet ik zeggen. Veranderd op een gegeven moment een goed breed netwerk binnen dat comité. En aan van dus gezegd en gezien dus dat mensen bereid worden om het extra's te doen. En ook mensen die wel hard zijn voor TSV. Het had op de jouw plek hand en daar hebben we gebruik van gemaakt. En die had heel snel gezegd, verdunt met.
En du kan ze op ons rekenen. Kijk, dat wil ik horen. Een solide basis die achter RKTSV staat. Ja, nou, het programma Verhandeling Jouw Band, Undercover. Dat is ja een gerenommeerde band en die speelt verschillende periodes tijdens de avond. Het is dus niet in één keer, maar met pauzes, maar er komen er andere artiesten tussen. Dan hebben we de Erwin, ook een graag geziene gast op de Winselen. Van het Meritkoor. Ja, absoluut. Even duidelijk. Ja, sleet allemaal in. Ja. Door Calvin Horst, dat is nu de 3e keer op de avond. En dan door John Tane. Daar hebben we toen net van de kantine het liedje gehoord. Ja. En door John Tane is toch goed. En daar had me trouwens nog gebeld. Zeiden mij, ja, ik ben toevallig zondag in Egelsel geweest, bij de burgerlus worden. Moet ik toch in Wezen een andere answer aandoen? Ik zei, nee, jong, hoeft niet. De gewone wies aan, want ze praat je niet trouwens mensen met de blauwe kunst. Ja, daarom. Of een model wies blauw zie je. Blauw boos ja, kijk Leo, dat wordt een beetje anticiperen en spelen op de avond. Want nu met de John Tana nu kijkt, dan deed hij zich een korenblauwe box aan met een wiesjesje erop. Ja, juist. We gaan natuurlijk een geweldige programma. En zo weet nog, ieder jaar gebruikelijk is, komen ook een aantal gastverenigingen. Dat is uiteraard door Stadsprins, dus door KVV met zich gevolg, door VVKW met hun prins Luc de Eerste, en door Spasverein Kerkgewest, dus dat is door vastelovensverein van de voetbalverein. FCKW. Ja, dit jaar hebben we speciale gasten, die wil ik even speciaal nemen. Dus namelijk Oes Bochezerhei van de voetbalverein WDZ. Daar komen maar liefst 26 ex-prinsen en ex-prinsessen die willen hier onze avond bezoeken. En die die sowieso met open armen ontvangen. Want dat is alweer een hele leuke grote groep die ook in volle naad komen. Die we extra cachet geven aan de vastelovens jubileumsitzing van de oude voetbalsong. Absoluut. Had WDZ gaat met RKTSV? Ja, dat klopt. WDZ die had, wie alle voetbalvereinen in Zuppelveld, problemen met de voetbalvelden. Die zijn slecht, aan alle gras. En WDZ deed Gilderweg, doet hij bij ons trainen. Op de donderdagavond, dat is bij ons net veel te doen. Dus vandaar ook dus die samenwerking tussen TSV en WDZ. En die contacten die zijn gelaten via de Roger Wetzels, dat is de vicevoorzitter. En die had met mij contact genomen van John, wie willen hier erbij zien? Ik zei, Roger, geen probleem, u zit erbij. Er is ook nog prinsreceptie, wat? Dat moet ze even vermelden. Dus dit jaar gecombineerd, dus van een prins- en jubileumreceptie. Die is dan op carnavalsvrijdag op 28 februari in de kantine van een sportcomplex. Dat vangt om 8 uur. De receptie zal ongeveer van 8 bis 9 lopen. Daarna hebben we nog een gezellige avond met dishockey. En de optrainer van de Richtig Rex. Richtig Rex, ja, dat kennen we. Ja, dat is toch Dieter Koeblenz in het zie je al. Jongen, toi met de jubileumavond. Dank voor de komst naar de studio. En u zal het me zien, want ik ga al de nodige kaarten jolen. En voor wel dich als comité toch de pen overhandigen. Adieu, TSV, adieu. Bye, bye.